Kunnen ze eer voorlezen uit het werk van de dode dichter Willem Doring. Als ik maar dood ben, met mijn witte doodskleed aan en in mijn kistje ligt, zo kalm en zo voldaan, dan krijgt de school dus vrij. Dan gaat een lange rij doodstil naar de kerk of toe en dat alleen voor mij. Iedereen wil me zien als ik maar dood ben, omdat ik dood ben en respect verdien. Als ik maar dood ben, dan verschijnt meneer Pastoor. Die leest een heel mooi stukje uit de Bijbel voor. Wie was er zo gemeen? Wie wierp de eerste steen op onze lieve dode Nelly Kakebeen? En och, wat lig ik stil wanneer ik dood ben. Want als ik dood ben, doe ik wat ik wil. Als ik maar dood ben, doen ze gele kaarsen aan. Die komen één voor één rondom de baard te staan. Het kaarslicht op mijn snuit en nergens geen geluid. Maar dan barst meester toch ineens in snikken uit. Mijn tante vindt het fijn dat ik nu dood ben. Want nu ik dood ben, zal ik liever zijn. Wanneer ik dood ben, heb ik ook een testament. Daar schenk ik Tineke mijn indianentent. Mijn popje zonder kop heb ik beloofd aan Rob. Jan krijgt een doosje met die mooie knoppen. Het is een herinnering wanneer ik dood ben. Omdat ik dood ben, is het een kostbaar ding. Als ik maar dood ben, dan begint mijn leven pas. Loop ik op blote voeten door de hemelplas. Daar laten engelen hun voetjes bengelen. Daar zit een heilige rust op te hengelen. En alles kan en mag wanneer ik dood ben. Als ik maar dood ben, is mijn fijnste dag. Hij zit bij oma achter op de fiets, een vrolijk jongetje van bijna 2. En roept bij elke bloembak, weer een bloembak. Oma beseft opeens hoe mooi de stad is, waarin ze alweer zoveel jaren woont. Die stad is het beginpunt van de trein. Ik droomde dat ik wakker was. Mijn vader had een rare jas. Die droom, daar sprok ik wakker van. Toen stond er weer een andere man. Ben jij daar, vader? Ben je daar? Het was weer een droom, het was weer niet waar. Droom uit, droom in, ben ik gegaan. Nu ben ik wakker. Neem ik aan. Ik hoop dat dit gedicht bestaat. Vandaar dat ik het lees vandaag. Vroeger kon het zo hard sneeuwen. Zo'n dik pak. Dus je kon alleen je huis uit langs de dak. En je zag wel aan de torens waar je was. En dan kwam je door de schoorsteen in je klas. En dan maakte ik een sneeuwpop, groot en wit. En zijn tanden waren vaders kunstgebit. Sneeuwpop kon een liedje zingen, lief en zacht. Maar toen is hij weggelopen in de nacht. Van een hele grote sneeuwhoop, stap voor stap, maakte ik een hele hoge, lange trap. Ben ik naar de maan geklommen, tree na tree. Kijk, een hele tas vol sterren bracht ik mee. Later zul je bij me wonen. Later zijn we met z'n beiden. Dat bedenk ik soms wanneer je giechelt met de andere meiden. Het is voorlopig nog maar beter om de zaak geheim te houden. Ik zal je nog maar niet gaan zeggen dat ik van je ben gaan houden. Later ga ik reizen maken, heel alleen, naar verre landen. En dan ga ik mensen redden. Redden met mijn eigen handen. Iedereen zal in de kranten van mijn grote daden lezen. Waarom zou die mensen redden zo ontzettend moedig wezen? Niemand zal de waarheid weten. Jou alleen zal ik vertellen. Later, als ik zo beroemd ben dat ik bij je aan durf bellen. Ik heb vannacht een vrouw bemind, zoals dat heette in mijn vaders dagen. Ik zag haar borsten keer op keer veranderen van vorm. Ik heb haar kont en rug en kut gestreeld. En toen ze haar fonkelende ogen sloot, heb ik naar haar wimpers gekeken. Ze heeft zich uitgekleed en aangekleed en het verleden opnieuw zin gegeven. Gedichten waar mijn vader veel van hield, heb ik vannacht herlezen. Vader kocht ooit een verzameld werk. Een bundel gedichten van degelijk merk. Bij wat hij mooi vond, zette hij strepen, een enkele keer een uitroepteken. Bij tijd en wijle herlees ik die zeer summiere biografie. In een code van strepen en stippen steeg het water hem naar de lippen. Wat het geweest is in die dagen met ons tweeën, kleineer het niet geweest, lief, negeer het niet. Ik heb toen zo'n fijn vies lied voor je geschreven, weet je nog wel, een fijn vies lied. En op een morgen
schreven we onze initialen in je haar van nieuwe houten bed. De duivel zelf die mag die komen halen als je op de huisstreepbord hebt gezet. Soms in je straat sta ik te kijken naar je ramen. Dan is het licht of donker wat ik zie. En dan sta ik mij buitenaf te vragen, wat zou ze doen daarboven en met wie? De bakkerij waarbij die gemberbolen haalden is afgebroken als je niet al is. Zo wordt ook ons verleden ondergraven door werkvolk in de mist. Eens, voordat ik je beter leerde kennen, dacht ik, het maakt haar gelukkig wat we doen. Zoals je bij dat klein plantsoen ineens ging rennen, wat een verdomd mooi meisje was je toen. Reken het niet dat ik je nimmer heb begrepen en geen begrip had van het psychisch mijn en dijn. Want zonder jouw gevoelens en problemen hadden wij goden kunnen zijn. Lijkt ochtendrood op avondrood? Jawel, maar het verschil is groot tussen wat 's ochtends herbegint en wat in de avond zich bezint. Het vogelvolk start fanatiek, maakt daarna stillere muziek en 's avonds sluit een enkeling de leefdies in de schemering. Jan Pietersen, mijn jong Jan, uw veurheuf was nog glad, doe pas verkering aan, uw hoor was nog pikzwart. Nu ben je van boven kaal, Jan, en wit als sneeuw rondom. Merk zeen uw brieven kop, Jan Pietersen, mijn jong. Jan Pietersen, mijn jong Jan, waar heel gelukkig is. Wie ren je met een bijn, dat boven aan is. Nu hou voorzichtig daal, Jan, van wie ben doet de sprong. Voorsloop wie onderaan is, Jan Pietersen, Mia. Ik ben al oud, ik heb geen deel aan download, fax of virtueel. Getelefoneerd op straat, politici vol haat die voor het land geen donder doen, zonder visioen. Met steeds minder kiezen in mijn mond ontwaak ik in een broek vol stront en bedenk te midden van mijn vuil, wat is mijn toekomst nog? Een kuil. Ik heb een borstzonde begaan, maar ik heb het einde van het gedicht anders gemaakt dan wat hier staat. Dat mag natuurlijk nooit, dus u mag mij voor straf iets amputeren. Naar een keuze. Want het gedicht heb ik al. Troost worden bij een amputatie. Wel is uw been geamputeerd, maar wees daarover niet ontsteld. Het is, gelijk de schrift ons leert, naar de hemel u vooruit versneld. In mij die niet geloven kan, gaat toch een hele vrome man, een monnik schuil, die weet dat bij de hemelpoort dus Abe een mooi doelpunt scoort voor Joop den Uyl. Het moest toch kunnen dat een lam de nachtelijke straat in kwam en zachtjes zei, leg al je schuldgevoel maar vlug op deze kleine witte rug, het is nu van mij. De slachtoffers wordt recht gedaan. Geen boze zal zijn straf ondergaan daar God het ziet. Het goede weet, al gaat het traag. Mijn God, wat geloofde ik dat graag. Maar ik kan het niet. Als ik dood ben, moeten jullie mijn verhalen doorvertellen. Als iemand getroost moet worden, kunnen jullie altijd bellen. Ik ben niet meer op de aarde, maar je kunt me heel goed vinden. Bel gewoon naar Harry Banning en hij zal je doorgeven. In de stralen van de hemel zal ik niet zijn neergezeten, want er is al lang geen plaats meer voor neurotische poëten. Maar bij al die muzenzonen die te veel hebben gezopen, componisten, schilders, dichters, kan ik zo naar binnen lopen. En daar is dan Harry Moten eenzaam een concert aan geven. En daar hoor je Ischa Meijer mopperen op het eeuwig leven. En daar zal ik dan mijn vader van mijn weduwe vertellen. Liefste, als je mee wilt luisteren, moet je Harry Banning bellen.